actie. Hey, welkom in deze nieuwe podcast-aflevering. We hebben een gast, Harry. Ja, Waar is onze gast? dat kwam je hem te weten. Nee, de jingle. Oké. Boterbreien en green seeds. Welkom bij de eerste podcast in het Fries. En Harry en Rennie vertellen over verschillende onderwerpen. Welkom, Stroepmoes, de podcast. Nou, welkom. We hebben een gast in de studio, zou ik correct wel zeggen. Gast. Stel je maar even voor. Waar bist? Waar komt zij? Wat doest? Ik ben Cor. Oké, nou, enge intro. Helemaal stil. Dit wie? Ik ben... Cor, doe maar. Ik ben Cor en wat mag ik zeggen? Ja, ik ben... Ja, veel die vrij. Ik doe wil die gewoon eigen kleermerk, want fuck dat. Even een voorstelrondje. Ik knip er toch uit. Nee, dat get er wel in. Het werd al geknipt. Dit is Voorstelrondje. trouwens een hele neppe podcast. Alles Nee. wordt gewoon knipt en plakt. Nee. Ja, je mag net denken dat het real is. Dit is al geen nep. Daarom ben ik wat stil achter. Ja. Want het slaat helemaal nergens op, Jerry. We hebben je intro wel 10 keer omheen. Ting, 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 ting. Ja, daar word ik gek van. Ja, leuk feitje. Je zit er, de man van de intro. Ja. Dit is hem. Helaas wel. CP. Maar introduceer jezelf even. In Ja. 30 seconden. Oké. We gaan net vol hier. Oké, ik ben Cor Pomstra en ik ben een kameraad van Harry en van Gerben. En Renje die zit is het zusje van Gerben dan. Oh, wat kut. Wat kut. Nee, ja, ik ben gewoon vriend van hem en ik hou me bezig met verschillende dingen zoals reclamewerk en kleding, bedrijfskleding en eigen merk kleding. Wel altijd aan het werk en nog bezig met afstuderen. Together met Harry. Dus dat is hier. Oké. Hoe heet die kleermerk? Mijn kledingmerk heet Equalema. Aha, vet. Oké. Kun je dat ik ergens zien? Ja, equalema.nl. Of op Instagram equalema.nl. Of typ je naam in, dan vind je me echt wel. Ecoolman.nl. Cor Pomstra. Ben je Oh, nou? dat ken ik. Kerst geen type. Nou, super. Ja. Ja. Succes, doe dat even vooral. Wereldbekend. Wereldbekend in Nederland. Sowieso aan Matti. Nu hebben we nou trouwens naar het echte onderwerp. Ja. Namelijk, wat is het onderwerp van deze week? Op stap gaan. Wat vies dat Origineel. Origineel. Hoezo? Valt best mij toch? Nou, daarom. Weer ik sarcastisch. Oh. Hoezo? Nou, dat ik wel eens in komt, deze vraag. Hoezo? Ja, weet net. Dus zei Wat ze me, Harry dat ja, ze wie niet moet dan... zijn? Nee, doe hartstikke me zijn van de week van... Ja, wie moet even een onderwerp bedenken. En toen Ja. dacht ik van... Oké, ik ben benieuwd wat ze maar komen. Op stap gaan. Ja, maar doe wist dus niks. Ik hoef doe zei ik kan zo wat bedenken, maar wie dat toch wel weer zijn willen. Nou ja, Nou, nee, maar daarna ga ik nog zijn. Ik had even wat ideeën worden. Typisch Reni. Maar dat zei ze net. Doe zij geen ideeën. nee, maar dus ik dacht van, het had geen zin, want toen gist er niks met wel. Dacht ik. Nee, jammer. Maar Ja. in ieder geval. Ik wie ga toch op bestellingen. Trouwens, Oh. doe best wel een op stap mansje. Doe haast wel volle verhaal. Dit is een klapper. Ja. Dit is een klapperaflevering. Dus Wie had die voor de views? Wie Of had voor de die- luisteraars? ja, voor de uitbuiting. Ja. Ja, maar hey, what the fuck, maar ik weet wat bedenken nou. Nee, want dit is juist leuk. Want doen we het on the spot. Ja, Reni begeleidt die. Dat is komt Ja. goed. Die neemt een handje beet. En, Ja, die neemt die handje beet. ja. Oké, Ja, ik zal ondertussen nemen wat filmpjes met je. oké. Oh, het vlogger. ben En zo mee. knallen hier in Oké, die maar ik ga beelden. een stelling. Jan Vlag. Ik ga een stelling. Ik zou nooit alleen nog op stap gaan. Jawel, Oké, sowieso. Hak ik wel eens dingen, dacht ik. maar dan ga je gewoon op stap en als je zo water is. Ja, Maar ja, maar die, ik maar ik vind... ga net alleen naar bijvoorbeeld naar Grenzen. Ja, nou ja, daar ken ik wel, soms ook wel mee meesten, maar squallen. Ja, maar waarom net? Het is toch juist echt wel leuk om Dus eigenlijk is net alleen nog op stap. Jawel. Jawel, maar doe wist wel net dat naar er... het onbekende. Ik weet toch wel waar ik heen ga en dat ik de mensen ken. Ja, Ja, dus maar dan dat is is dus het juist. net alleen nog. meer. Nee, Nee, maar doe maar eens juist... Het is ik juist... is toch alleen nog daarheen, hè? Ja, dat wel. Maar Alleen nog in de trein, helemaal dan ben fietsen. ik alleen nog op stap. Want ik kom gewoon alleen nog in de sfeer. Ja, Nee, want ik ben met z'n allen Ja, daarheen. dat Jawel, wel oké, maar- maar het idee is, zeg maar, dat het ergens heen kost, wijs net in je kist en dat dan juist ding beleest mij onbekende mensen. Oh ja, prima. Maar die ken ik dan lekker mee. Maar dat Maar doet dat dus- best dan Ja. nog steeds alleen nog. nee, maar dat haast, door dat was toch bij die boom boom feesten. Haast toch wel eens dat ze in één keer random fot best en dan in één keer astmatisch. Die Ja, maar- dat haast wel verteld van me.
Ja, wie ik toen lekker linnen. Oh, je zo'n heel Janne Fot. Is boven Ja, maar dan ben ik iedereen kwijt. Ja, maar dan... dat is wat anders. Ja, oké, maar dan is dus wel alleen nog op stap van maar dat voor mij zie ik me wel, dat is maar prima. dan is het alleen nog op paard, op stap. Ja, oké. Maar dan is het net alleen op stap. Nou ja, ik heb me best linnen van nu. Oké, en doe dan, Harry. Nee, never. Ever. Nee. Als ik was jong, ben ik net bij hem kwam. Stierde daar lang in een hoekje. Yo, Even net nou, ja? Nee, dat zoek ik nooit aan. Ik zoek het in het waar. Ik zou het heel ongemakkelijk vinden. Maar Harry gaat altijd tevreden, Jannes, hè? Vaste prik, jongens naar bubbels in het veen. Ja, toch. Even linnig. Ik had er even eerst niet meegenomen. Smoor, hè? Ja, er zit dan wel 200 bar, maar... Daar zei ze niks in. Die man had eigenlijk... Hier denk ik gewoon om signaal uit te gaan, want anders werd er net beter mijn signaal helemaal. Nee, ik had het vol. En dan zeuren zaterdag. Kan je heel. Ja. Ken het mij. Ga geen knaken. Nee. Nee, maar ik zou dat nooit aan doen. Nou, weet ik niet. Ik zou het wel wollen. Maar Is wel dingen op vakantie geweest. ja, wat vorige week ik gewoon. Ja, maar dat is op zich. Ik weet, weet ik net. Want dat is meer. Trend. Nee, want ik vind. Ja, weet ik net. Want ik vind alleen nog op vakantie gaan, dat is meer wat een uitgebreid iets. En op stap gaan, dan binnen het momentopnames, zeg maar. Dan is het heel kwaad al, hè. En dan was het van die PR-oerkes ha. En dat ik het dan net naar mijn zin had, dan ben ik, of ik ben er alleen nog, of ik vind het kut, of ik doe het net, of ik ben net op mijn gemak. Dan gaat het automatisch al weer naar huis. Maar als het op vakantie bent, dan gaat het naar een hotelkamer of zo, weet ik veel, van heel is. Ja. Maar dat vind ik alles, denk ik. Nou, oké. Dat had een oren sfeer. Nee, de aparte sfeer. Ja. Maar... Die komt je wij, toch? Die gast. Aparte sfeer. Ja. Ja, die komt hier bij. Best erin. Oké. Volgens mij wel, ja. Ja. Zou je hem zonder alcohol op stap gaan? Vind je er wat om zonder alcohol op stap? Kun je hem vermijden zonder alcohol? Lijkt er al wat voor feest dat het is. Nou, had ik zaterdag Janne en ik weet dat de oor nou je ook niet drinken en ik maak er in de auto hinderen, omdat ik denk, ja, ik kan dan aan drinken, dan vind ik er eigenlijk al minder aan. Dan ben je eigenlijk verslaafd, hè? Nou, nee, want ik had wel eens een weekend dat ik niks wil, of gewoon per maand van mij. Maar ik bedoel, ik word dan wel all the way. Ik ga net een beetje... Omdat die oren door een groepsdruk. Nou ja, net om die oren. Maar omdat ik weet dat ik zelf daar gewoon geen fluit om vind dat ik geen drank op heb. Dan stinkt daar wel, ja, ik kan wel een beetje meekomen. Ik ga wel eens een keer dat ik in de auto kwam in Melle en dat ik dan dacht van, nou, dit is wel prima. Maar over het algemeen was wel drank op haar, toch? Toch? Ja, wel toch? Ik hoef net per se drank. Ik vind, ik boop eigenlijk 90% van het tijd dat ik op stap ben. Ideaal. Ja, van je hem wel. Maar vind je hem me lieke gezellig zonder drank als mij drank? Ja, ik denk het wel. Ja, doe ik race er nooit volle van mij, omdat ze zelf helemaal in is. Ik ben geen alcoholist. Die hem ook krijgt, dan ben ik fucking alcoholist nou. Normaal, hè? Wow. Ja, dan best een op stapmandje en prille drank. En, dat echt net... Oké, als de vorige week op stap best. Ja. Als toen bier aan. Ja. Mooi, Ian. Voor de week daarvoor, als de op stap best. Ja. Ja, hè? Ja. Wat zei? Ja, ik ben op stap geweest, ja. Oké, had drank al? Ja. Oké, nou, Kist klaar. ik ben vrij altijd vreed en zaterdag wie al Ja, van maar dat was vorige week een vrede in. Precies. Pak hem op. Dat maar Vind je hem voordrinken, ik een must? Pak het op. voordrinken. Alles- Dat had ik voor het laatst dingen dacht ik toen ik fitje weer. Ja, daarom. Maar dat wie altijd wel een ding. Wat zei je dan nou? Dat had ik voor het laatst dingen toen ik fitje weer. Voordrinken? Ja. Ja, dat is het altijd wel. Ja, maar dat Nou, Of zei Maar ze dan- dat is dan Ja. echt voordrinken. Nee. maar nou nemen we het wel even voordrinken. Hoe zei ze? Het is alsnog voordrinken, toch? Hem zitten. Dus ja. Het is gewoon Ja, stoer. maar wie dus. gaat nou eigenlijk wel... Oh, naar mijn is dat waar staat er nog? Staat er nog steeds Zei toen ik nog steeds de boatje is, als de middag is? Nee. Nee. Neem de carry, man. Ja, ik neem het boatje. Nee, maar wie biatje kan meer? Maar Boatje, net biatje. boatje. Maar wie gaan wel voordrinken nog? Ja, oké. Nou, Dus Verjaardag drinken. ja, alle achteruit drinken. Dat was dingen. ja, wow. Dan mag maar om 6 uur beginnen en Nee, dan maar- de jongens op bed. Maar ik had net het idee als... Jongens. Ik had net het Het idee... wel eentje. Jezus. Ja, vertel. Dit weer deze aflevering. Bedankt voor
gaat luisteren. Nee, pak hem weer op. Nou, ik vind hem... Oh ja, ik wil ook zeggen... Wie betekent nou eigenlijk vaak als we pas bij je zitten... wat we dwangen die jongen? Ja, Tenzij dat we echt een feest hebben, zo. Maar oors is het gewoon... we zitten gewoon even ergens. En dan is het... dan zullen we dan wel wat we door. Tuurlijk. Ja. En dan gaan we naar een kroegje in de Zwijg, waar ik de naam net verzees mee. Ga wel zijn. Café Prins. Hij had al mellen zijn. Ja, maar dat mij wel. Jongens, trouwens, wanneer wordt dit zon? Hoe 2 weken? Wat dan? Als het filmpje haast klaar? Ik ben er maar bezig. Ja, dat is hoe 2 weken moet klaar. Jawel. Oké, nou, let maar. Maar wat was zeg maar? No spon, hè? Harry is acteur. In het filmpje van Mel. Daar ging helemaal stuk om. Omdat het gewoon fucking apart is. Ja, klopt. Anders Ik kom daar amper. Nou, du komst er wel. Ik weet amper. Du komst er door mee. Ja. En uiteindelijk, nou best gewoon mijn Melle, acteur, in het stukje van Facebook. Dat vind ik fucking grappig. En dat Melle eigenlijk gewoon zoiets had van, ja, dat ken wel. Kimmel. En dat Melle het ownde qua acteerskills. En dat is toen het net koest. Nou ja, ik was zoiets van, ik wil dit goed doen. Ja, maar Melle die het gewoon even. Ja. Dat vond ik echt knap. Ik heb wel even een leuk vraagje. Maar dit is eigenlijk wel weer... Ja. Als ik in het weekend net op stap ga... is mijn weekend net compleet. Fout. Hoezo? Ik denk dat ik goed naar een bioscoopfilm of zo op een zaterdag. Oké, maar dat is... Vind ik hem wel leuker soms. Oké, maar dan wil ik nou even... dan stel ik de vraag nog even eens. Als ik in het weekend helemaal niks doe... telt mijn weekend net. Is mijn weekend net compleet. Ja, dan moet dat per se in het weekend. Kan ik wel op een basis. Nou, zaterdag is Ja, wel maar echt zo'n dag dat stinkt Het van... het is meer dat ik bedoel van... het weekend denk je dat zogenaamd altijd om. Dat vindt iedereen. Want dit weekend is vrij en weet ik veel. Dus dat is zeg maar... In het weekend is altijd hot and happening. Ja. Zo'n die ouders geen weekend hebben dat ze net meer naar mij gaan. Of op stap gaan. Ja, maar wie had nou onze generatie, Cor? Ja, Net hoe die van mijn ouders. Nou, dan is het bullshit. Young people. Dan is het bullshit. Wat dan? Maar dit is een mening, hè? Ja, dat is een vraag van die. Een stelling eigenlijk. Een stelling. Het is net... Nee. Vies toe, ja of nee? Nee. Oké, hoe is dat nou? Nou, omdat ik wel... ja, ik doe het nooit. Maar als het gebeurde, zouden we dat erg vinden zijn maar een keer. Een Oké. keer. Een keer gendrank, zeg maar. Ik ook. Cor staat daar top, ja? Je moest ophouden. Nou ja, ik ga echt voor, ik kan me niks killen. Ik knip de touw. Ja. En omdat toch de hele wereld het van tevoren eerst jaren maakt voordat er iets wordt zijn, Nee. dan wil ik het ook even van tevoren jaren. Helemaal. Ja. Wie had u zijn eerste aflevering al net 10 jaar geleden? En die komt goed online. Nee, Ik ga miljard. Nee, helemaal net. kan het. Dat is Nee. voor Spotify toen. Nee, dat wie de oefenaflevering. Oh. Die krijgt niemand hier. Nee. Ik ga miljard. Ja, Ja, maar de eerste aflevering, de Dus officiële niet helemaal, eerste. jongens, die hebben wat mensen. Die game dus nooit jaren voor de luisteraars. Maar die dat is net weer trouwens. Het gang op werk. En dat komt net op haar, omdat we de regels zo hadden. Maar het sissen en het boeit ik niemand. Die klap. werken. Had ik nou even de... Oh, kut. Maar dat zei ze. Nee, dat denk ik net meteen. Dat denk ik net meteen. Nou, er zit even een piepel in. Maar ja, dus die eerste aflevering. Wie lid het altijd de eerste al jaren? Die eerste aflevering komt YouTube 12 uur online. Nee, maar nee, ik weet het wel. Nee, Schrijf maar wat. geen idee. Maar hij komt YouTube wel online. Maar dit is eigenlijk best wel dom. Dat we dan nou dit zeggen. hem zeggen, dit komt het. tot 2 weken pas Oh, online. knippen. Ja. Knippen. Het Ja, ding heel was- Friesland lager aan het denken. CD's. Nee, ze moet ik altijd beginnen. Maar wie pakken dit even maar op? Hoe laat is het? Op stap, Cor. Kwartier vertollen. Ik ga wel eens wat extreems meemaken op stap. Doe ik. Dat wie een vraag. Jij ook? Dat wie gewoon een vraag in het algemeen. Zeg Dat doe je maar. een stelling. Ja, of Een nee? stelling. Ja, vast wel. Ik kan even niks bedenken. Oh, laatst in Utrecht. Toen hier we wat meemaken. Kan we dat kan wel vertellen, toch? Ja, maar Wat boeit dat? Kennen die meesten net. Wie wien op stap? Cor moet er wel achter staan dat er het verhaal vertelt. ja, maar ik wie er net bij. Jawel. Utrecht. Ja, weet jongen, ja, Utrecht. Ja. Ja, maar die Oldtimer day. Toen gingen we naar Mama Man de podcast. Die music, die veel ding. Ja, Toen toen- gingen we op stap.
Sorry, dat komt dus echt door mijn drank, broer. Ik vier dat ik boos ben. maar ik weet het niet meer. Nee, toen gingen we op stap. Ja. En toen gingen we met Gerben op stap. En toen zien we in zo'n vet, in zo'n smorig kroegje. Wie echt net te dwan. Echt 100 graden of zo. Oh, dat bedoelt met het wief. Ja. Vrouw, hè, is het? Oh, nee. Wief is gewoon voor die. Oh, oké. Nou. En toen stonden we daar. En dat Famke ging helemaal on zitten en zo. En toen dachten we van, het zit wel. En toen hier is dus niet een vriend. En wat gebeurt er vervolgens? Gerben geeft mij die vriend van een paar praten. Nou, vind je dit wel goed en zo? Bla, ja, valt wel mee. Eindstand zit ze denk ik wel maar een kerel te toetsen. En die kerel zei gewoon, ja, dit gaat wel een beetje vier, ja, inderdaad. Wist er niet meer. Ja, weet het wel, ja. Dat is mooi. Dat ja. En toen ging er boos naar huis. Ja, ik ga er boven naar huis, ja. Oh, wat kut. Lekker misselijk wief trouwens. Van hard doen. Ja, dat... Wie je net ik fucking lelijk? Nee, jongen, wie best wel een mooi dingetje. Oh. Ja, zeker. Nou ja, voor de rest wat ga ik meemaken. Ja, ik vind al dat ding wel. En ik weet wel een mooi verhaal. Oké. Maar ik twijfel of dat verhaal, want dat haak ik bij Jet. Dus ik weet net of het verhaal echt is. Nou, maar dat mag je niet uit. Want dan is het toch Straks is het nep. raddel. Ja, boeien. Dat is die fietstas als pist. Nee, dat is echt. Maar dat haak ik net dingen. Oh. Nee. Nou ja, ik ga het net vertellen. Fuck dat. Oh, du bist die jongen die caravan in de fik had. Op het kruispunt. Oh, dan maar de ME? Nee, ik ben de jongen die Blair de Conte Show liet zien aan ME. Zit je maar op, dumper. Nee, grapje, dat is hij net weer. Nou, dat is wel weer, maar dat wie kan net. Nee, die kan net. Was ik niet, bro. Die was thuis. Nee, ik ben net thuis. Nee. Oh. Ik zal je een vraag bedenken, want ik ben er wel een beetje straks. Ik heb wel een keer houwerij gaan dat er iemand in hier zit lopen. Ja? Maar verder net echt... Op Toen hier zit lopen, dikke bitch fight, had dat als gewoon. Ja. En hij is won? Nee, Melle helemaal uit elkaar. Wauw. Ja. En die had nog wel correct of geven. Ja, misschien is het ik samen geven alleen nog maar naar Ja, maar dit is echt fucking lang geleden, hè. Dit is echt toen wie ik Santje of zo. Santje? Ja. Dus ik ben ook Je 22. bent nou, oh. Dus dat is... Ja, maar hey, ik weet... Nou, dat hebben we... Maar waar? Ik kon het zeggen. Ik weet het eigenlijk niet meer. Van wie kook gaan het eens? Dat is raar. Nou ja, het wie meer dat een vriendin van mij toen leen hier en toen die ik mij. Want die kiest ik Eigenlijk ik hier helemaal geen leen. Dit is gewoon even een verhaal dat het Lika is wie ik interessant, maar zij interessant ben ik dus ook helemaal niet. Nou, dat weet ik net. Laat er gewoon hoe mooi is het verhaal makkers. Ja. Dus ik had een keer aan de week in Melle en toen kwam er een wief en die zei ze me van... ja, doe maar zo mijn vriendin al, bro. Ik ga sabbat hier pakken. Jongens, dan is het wel een mooi interessant verhaal. Nou, ik ga les wel een keer even een paar jongens die gooien mijn hier klem op de grond. Die ga ik even omsprutsen. Oh ja, Maar dat is een mooi moment. Dat weer een mooi moment. dat had ze net iets mij kregen. Nee, maar... En dat was wat niet- net weet van wat deze hier klem is... uit dit huis. Ja. Oh, dat is echt wel een mooi verhaal. Maar ik weet net dat ik dat vertellen kan. Nou... Ik kan haast niks vertellen op het heden, want als we maar wat vertellen, we waren onklaagd. Ja. Maar ja, trouwens, het maakt niks uit. Maar op Want zich, Harry knipt toch. ik ken het verhaal ook wel vertellen. En dan zei ze gewoon je naam. Hoe heet het? Ik weet een goede titel voor deze podcast. Oh. Knippen. Bij UH op het einde. Ja. Maar ik ken het verhaal wel vertellen. Maar ik De denk net dat dat eerste heel, ontmoeting tussen Doe en Me. Is dat dat is Dat ik, dat wie... tegelijk. Goh, ja. Van wie Oh, wel. poeh, mooi team, Nee, jong. nee. Oh, Maar- daar. officieel Maar net. ik wil helemaal neuken. Nee, officieel net. Want ik had die toen... Wie wien toen die kar achter huis? Ik weet eigenlijk net waarom het ik daar wie. Toen had ik nog citroensap bij die thuis uit de koelkast op soep. Oh Wist ja. dat nou? Dat weer een mooi handje. Verder als dat ben ik nooit bij die in huis geweest. Wist dat wel? Dat hoeft ik echt net. Nee, dat weet ik. Maar ik vind dat best wel vreemd of zo. Maar dat ene moment, Ja, toen gingen we naar iemand zijn huis staan. Omdat we daar zogenaamd heen moesten, zei je erin. dat zei ik. Nee, wie wien... Oké, ik vertel het wel even. Oké. Wie wien die kar en daar wie het een beetje... Het wie net per se aan de heerbloed of zo. Het wie gewoon... Wie hier gewoon zin om even wat was het dan? Kar, je krijgt een fiets flext. En toen zoen we daar met z'n allen. Toen zei ik, wie kan wel even daar en daar heen? Dus wie daar met z'n allen heen? Toen ben ik dacht dat het cool. En toen kwamen we daar. Toen ran het al even wat uit de hand. En toen raak ik wat in paniek. En toen ben ik daar op mijn stoel staan volgens mij. Als ik het me goed herinner. En toen had ik daar omschreeuwd. Wie ergens werd we net wijzen moesten. En toen zei ik... De legendarische Wutten. Toen had ik in Harry zijn gezicht geschreeuwd... waar net weet van waar het huis is, opratten. Terwijl ik iedereen uitnodig hier. En toen had ik de namen zijn van waar het huis weer.
Omdat ik Ja. het wist. Ja, dat zei dat ik niet om me heen. Omdat God me dat 4 seconden in verteld Ja. heeft. Maar ik hier die dus daarvoor als Joen. Omdat het een beetje opvoelde, want toen was ze fucking ginger. Dus dat voelde me op. En toen, want ik weet nog wel toen zie je het dus. Maar ik had toen verder met die praten. En toen pas daar zeg ik die eigenlijk. Vet. Maar dat wie ik me niet eens stond, ontmoet ik met Sietse Jacob. Oh, hè, wie die daar? Ja, toch? Nog nooit Ja, meegekregen. van weer. Ja, die weet het ook, ja. Ja. ga ik wel maar Die praten. is die nice die toen. Ik ging toen ook niet naar het speel, toen is mijn wiefje. Toen? Ja, dat is mooi. Vet. Oké. Daar van Huus. Nee, die speelt toen. Ja. What the fuck? Iedereen weer al aan de hunt. Maar oké, ik ga nog een Nee, vraag. zit Ik je ga nog een op? vraag. Ik ga nog een vraag. En ik dit eigenlijk een beetje, want toen had een vriendin, toch? Ja. Oké. Als toen nou even terug is in het tiert, zien jullie. En ik stel die de vraag. Toen ik treitje in. Ja, nou prima. Oké. Misschien iets ouder. Ja, dan. 15. 15, 16. Die is wel al op stap, zeg Gangst maar. toe op stap om de famkes te regelen? Of de jongens? Of gangst toe gewoon op stap omdat het leuk weer? Ik ging sowieso op stap om mijn jongens te regelen. Nee, maar nee, ik ging gewoon op stap omdat ik mijn vrienden weer. Ja, maar wie het was is maar dat dacht van, ik wil je het wel een toetsje. Nee. Nee? Nooit. Wist Nooit. toen nooit? nooit. Doe hij nooit op stap geweest, of dat dacht dus dat een bepaald iemand daar kwam, dat dacht, oh, dat wil ik nooit kennen. Nee. Ah, bullshit. Nee. Ja, dit leuk echt net. Nou, is dat? Nee. Nee. Ik ging altijd gewoon zonder... Oké. Toen ik nog net tutte hier, toen wie ik was van, nou, ik wil wel tutsie, lijkt me wel mooi. Weet je wel? Maar ja, als ik dan op stap ben en kreeg wat drank, dan wist ik toch wel bij mezelf, dit wordt helemaal niks meer. Want ik wie smoor, of ongescheiden of wat dan ook. Dus dan waar ik het toch net. Ja. Want de mensen die smoor ben, die waren het wel. Ja, dit waren het juist dan. Maar ik had altijd niet zoiets van, als ik dan smoor ben, dus ik lekker heel als wat in de eigen, dan schrikt iedereen zijn D. Dus dat was het Fucking eigenlijk net. zombie. Ja, dus en ja, misschien later dat ik daar wel wat, maar ik ben eerst helemaal net bezig, maar Jongens. vooral je. Oh. Vooral, ja, wat zei ze dat netjes? Oké. Ja, het was weer dat knipt. Doe dan, Harry. Go stoer op stap voor... Nou, op zich, ik kan on begin weer gewoon, ik wist niet eens wat op stap weer. Jongen, doe wist onder de hunt voor vooral je, alleen maar. Ah, dat voelt echt Maat, wel neem mee. tutsie, maat. Jongen, neem tutsie, maat. Ik zei, jongen, we smiepen een backpack of zo. Dat valt echt wel mee. Ik ga wel een keer, ja, oké. Dat valt echt wel mee. Zeg je het wel? Maar, God, voor jongen, wennen tut. Ik ga er smoor in. Ik ga naar huis. Ja, maar ze komt er nog En dan nog wil ik op mij, hè? tussen. Ja, dus hoe is die van fixen me, dat is mijn wingman wees. Jongen, ja, doe haast wel eens een keer die van mij afpakt. Oh ja? Ja, wist ik wel. Nee, weet ik Ik niet. wie mij aan het praten, ik kijk gewoon een mooi begintje. Oh, openings ja. en alles. En gelijk klap. Ik zo één keer knipper ik mij beneden. Ik pak een wat drinken. En die man zit er Oh, wat bovenop. sneu. Ja, maar ja, Bovenop. hoe wist ik veel? Ik denk niet dat het dan uit, want de koers daar al. En vaak doe haast bij zo'n volle vriendin. Daar is er helemaal niks meer dost. Dus dan denk ik van, dat zal ik wel weer een vriendin wijzen. Ja, dat is weer. Dus ik denk, ik get dan uit man. Zuurt. Jij ben Nee. ik. Ja, oké. Nee, prima. Maar achteraf. Wat prima, sneu. mij staat. Ga ik een naam? Later haast gewoon, koest het nog gewoon dwan, hè? Ga ik een naam, want ik wil graag in Nee, beeld bij. nee. Nee, Laat ik geen namen verraden. geen namen, dat is gemeen. Maar kan dat dan aan even naar de uitzending? Jawel, Ja, dat kan wel. Maar dat is heel boeiend eigenlijk. Nou, Maar even We wisten zelf terugkomend, bij. terugkomend op de vraag. Ja? Ik gang wel eens. Ja. Ik gang wel eens op stap. En dat ik dan dat woe. Dat ik mij een famke wil tutsen. En dat het net lukte. Dan gebeurt het net, als je En- er naar denkt. Nee, maar dan wie. Kar is Het psycholoog. is net dat ik er heel Janne mee bezig ben natuurlijk. Waar de fuck dat nou? Maar gewoon, wat als dan de dag van, nou, die is wel leuk. En dan dacht van, ik ga er een op afstappen. Soms die ik dat. En dan ga ik volledig blunderd. Jochem van het 10 keer. Weet je hem nog mij doe kerst wel. En toen wie we in Melle. En toen stier ik daar. En toen ik had wel eerder contact. En dacht ik, nou fuck it, ik probeer dit. En toen gang ik erop afstappen. En toen, nou boeien, maak het niks. Maak het niks. Ik kwam gewoon erop afstappen. En toen gang ik meteen, net gewoon geen gesprek. Ik gang gewoon meteen zeggen, hey, maar wie was even de boeten daar? En toen zei ik, ja, van nee, tuurlijk niet. Ja, oh kut. En toen weer ik, Oh, ik weet het al. Wat Ja. grappig. ja, en toen hing ik blender. Maar goed, het is dat Jochem van het 10 keer had ik mijn famke uiteindelijk wat die, wie gewoon nuchter. Net op stap. Oh, dat heb ik net. Behalve in Ljouwert. Nou, die ene famke van Brabant. Oh ja. Dat werkt een mooi dingetje. Jawel. Die hier greet hier. Ja. Nice. Jongen, Zie ik gast jou had een kort dikke nog op? bak. Die gast had een dikke bak. Audi? BMW? Fucking Mercedes, jongen. Oh. Weet ik veel wat hoe het werkt.
Mijn auto. Doe woest Je gewoon. was zelf een Doe Audi. woest Je wist hoe gewoon- dat logo erin zit. Nee, ik zeg het logo net. Ik zeg Doe gewoon de woest gewoon- vorm. doe woest gewoon dat het een Audi was. Zodat ze ik oh my god, Audi gang. Nee. Want daar kwam je namelijk correct. Ja, dat wel. Yo, dikke Audi. Hey, ik krijg een Audi. BMW, jongens. Howdy. How? You gotta get him that hot tour. Spit on that thing. You get me? Hot tour. Tour. Nou, mooi. Ik ga naar de video's, ben ik de host hier. Ik denk dat we wel een Je bent beetje meer dan aanronden wat Hoe kunnen. heet het nou? Oh, dit is Die het. kan op zich wel aanronden. Je bent Nou, meer al, dit is het. Je Nou bent ja, meer ik weet net. ontwit Wat ik. was het zelf nog wat vertellen? Je bent meer ontwit Iets- best als ik. dat En is ik net ben de weer host. Was toen nog iets gerelateerd op stap stellen? Dat is net weer trouwens. Ik heb wel altijd op stap van de jongens. Ja? Waar is een vriend? Oh, maar daarvoor gang ik wel vaker. Ja, ik ben het niet vrij. Stel me de vraag net, Nou ja. dus ik weet net altijd geen boe is. jawel, Maar jawel. oh, Zeker. Gangst Nou. op stap voor de jongens? Ja. Of famkes? Echt? Gies op stap? nou, nee. Ja en nee. Ik ging wel altijd gewoon met mijn vriendinnen op stap. En dat vond ik het leukst. Maar ik wie wel altijd... ik wie eigenlijk altijd een beetje een jonkje op stap. Want ik wie juist altijd aan de hunt. Oké. Maar, oké. Nee, ik stapte op diegene aan en ik zei... maar dat was even een boeten. Ja. Ja, maar weet je wat het is? Als een famke dat zijn jongens zei, die jongen is voor het slug. Die denkt, ja, leak. best, yo, rennen nou. En dan... Boeten, ik ben er al. En, ja, inderdaad. En als een jongen het vreegt om een famke, dan is het niet een keer van, nee, gaat verdamme, viespeuk. Ja, Was terwijl... me verkrachten of zo. Of als een jongen dat zijn famke zei en een famke keert ik daadwerkelijk mij... dan is het niet een assie, is makkelijk wat een slet. Maar Wat? is dit nou net wat een eenzijdige podcast nou aan het worden? Of Hoezo? net? Omdat er een is vol praat, bedoelst. Nou ja. Nee, maar meer van... Ja, weet ik net. Het is Is gewoon... het net echt dipt in? Nee, nou, vertel eens. Betekent wat. Is dat te doen geweest? Oh, aan het tieren. De doeken? Ja? Ja, een dipte. Was het Jip in? Ja, dan kunnen we beter afsluiten. Hey, dit wie Stroopmoes de podcast. En bedankt voor het luisteren. En ja, Volgens even. wat zeker van zeggen. Het is nu 1 november, 2 minuten over 12. En dat betekent 5 klok bier. Maar een vraagje. De Jip in. Hoe zorgt dat precies voor die? Want wie ben ik aan het leren? Heb je Ja. deze podcast? Geen idee. Ik weet ik stunt Er maar zijn wat vast aan. meer mensen geweest die denken, nou, dit is saai. Ja, dit gaat saai. nergens zo. Eindelijk een Friese podcast. Nou, dus ik dit vind is het altijd, strong. als ik zelf een podcast luister, dan vind ik het altijd wel leuk om iets met bieren, of bier. Nou, maar dat is Zo kan je dat zeggen. Ik wil zeggen, maar iets met muziek is dat erin. Dat vind ik altijd wel vet. Oh, muziek? Ja. Oh. Dat vind ik altijd Oké, wel- leuk vraagje. Vervalvraag. Wat voor muziek vies toen nou chill op stap? Sowieso van die babbeling beats toch? Gewoon rustig babbeling. Ja, echt? Nee. Oh. Ja, ik vind alles eigenlijk wel leuk. Ik vind het... Oké, als je zelf de een muziek, DJ mag nee, zijn. nou, maar net zo van alles. Ik vind alles leuk, punt. Maar meer, ik word er nog op terug in. Dat de sfeer is bepaald voor de muziek. Ja. Dus als eens. je in een donkere kroeg zit en je zit in Amsterdam, dan moet er wel hazes draait worden. Mhm. En geen doel lezen. Nee. Maar als je ergens in Mijl bent en dan draait je daar altijd dezelfde muziek, maar dat past er wel bij. Ja. En dat vind ik wel... En als dan het doel heeft krijgt, dan is het helemaal, dan is het feestje aan. Nou, ik hoef bijvoorbeeld net ergens te zitten waar ik bijvoorbeeld in een eetcafé lekker zit. Heel oud of zo. En dan, nou, als ik zit daar gewoon mooi. Mijn maat. Gewoon een bar. En dan draaien ze constant van die... Hardcore. Nee, ken ik. Nou, dat is ik niks van dan op dat moment. Maar gewoon... als ze in Curaçao, dan heb ik wel een keer draaien. Van die dansmuziek. Busy? Ja, maar dat Nou, is... bijvoorbeeld. Ja, dan weet je wat ik bedoel. Ja, gewoon... Ja, dat ja. En dat vind ik gewoon fucking irritant op lijst. Dan denk ik echt van, nou, dat het dan maar uit. Ja, oké. Ja. Maar als er nou de DJ wie is op stap, wat hier dan voor platen draait? Alleen maar hits. Alleen maar die Nederlandse muziek. Nee. Oh. Nee. Top 40. Ja, gewoon radio aanzetten. Reclame tussendoor. Gewoon echt je music erop of zo. Dat zijn gewoon die DJ's praten, yes. Ja, Ja, maar dat is toch wel in die microfoon playback, zeg maar. oké. Nou, en voor de rest... ja, maar je maakt even wat muziek erin. Dat is leuk. Dan krijg je dat TLH. Ja, maar ik dat ken het. Jawel. Maar wat soort stof van muziek is er wel? Baby.
Ik wil dus zelf wel wat meer 70s muziek. 80s, Queen en zo, vind ik wel vet. Ja, dat is ook wel cool. Gewoon een oude ding. De ding van mij werd Ik vind die muziek van Die werd tegenwoordig... lam. Yo, jongens, van mij hebben we tipt, jong. Zie dit? Die rijdt nou correct een auto van uit de VNOM over het hier. Ja, wat zou die En ik zei dat gewoon even, omdat ik een reclamemaatje van hem had. Ja. Dus bij deze. Oké, maar Als er Ik nou gewoon vind, RTV nog moest zitten, zonder dat de letters apart zijn. wie maakt je sawaai? Wie had dat Hoe toch zou ze het dan horen? inspreken? Wat vanaf? Nee, what the fuck? Duidelijker. Wat vanaf? Oké. Arte vanaf, brother. En doe er een niet. Vanaf. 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 Ah, vet. Maar ik vond het een leuke aflevering. Oh, ben ik klaar? Ja. Pret laken. Laken, joh. Laken. Zullen we nog een keer in dingen zwollen? Als gast? Ja, Oké. Wat Maar nou? dan wil ik gewoon een diepere vraag. Ja, maar oké, ik weet iets. Wie door een nog een keer... Het hoeft net serieus. Ik ben Nee. net een mandje van serieus. Nee, wacht even. Wie horen die er nog... Hey, Wie horen die er nog aan dat ze toen weer een keer bij jullie in de podcast meest en dan mij toen hosten? Oh, ja, dat is prima. Oké. Hosten? Oh. Maar dan wil ik op de grote plak zetten. Nee. Outro? Ja, maar net skelden en zo. Wat dan maar. Oké, nou, Harry dan dus Kijk, grap. Laat het maar zitten. Nee, Ja, wij weten dat ik er weer van. dat is van dat filmpje van die gast, die Brabander, die aanhoudt met toch een politie. Oh, ja. En ga je daar nog wat op te zeggen? Oh ja, weet je wat ik hier mooi vond? Nee, Die ik dacht zwaan. even wie Die dat- zwaan. Die video van die Ja. zwaan. Die jongen. Ja, dat is super, ja. Oh. Ja, maar heel, hoe mooi. Die man die rent daar wat. En dus, er werd een melding die bij de politie. Ik zal het even in kwart vertellen. Want ik zie een kerst Melding met een meneer... is met een bruin zakje aan het zwaaien. Volgens mij is het drugs. Jullie moeten nu komen. Nou, en vervolgens gaat die politie erheen. En ik ben toevallig ik aan het interviewen en zo. En zie ik in de hen en ze vinden die man. En die man zit inderdaad met dat bruine zakje wat te zwaaien. En die probeert die politieman niet te lezen. Van, joh, rustig, ik ga je een zwaan. Ergens in staat of Dat is zo. mijn Mattie, broer. Dit is mijn maat, ik ga een relatie met die zwaan. En die mensen, je moet even luisteren. Je kan beter naar ons luisteren. Eerst vet dom dan. En dan vervolgens dan op een of andere manier krijg je er toch gewoon verstand van, joh, let het niet zien. Dus je gaat zeg maar op het brechtje, gaat er doorheen, gaat er daar met je heel in het water staan. Komt die zwaan erheen en gaat er gewoon met die zwaan tutsen. What the fuck? En die mensen en dan werd de vraag gesteld aan die politieman, is dit normaal bij zwanen? Ja, ik ben politieagent. Hoe oud wordt de zwaan? Hoe oud wordt een zwaan eigenlijk, ja. Alsof die politieman, die zei dan ook van... ik ben politieman, ik heb niet overal verstand van. Oké, nee, maar bedankt voor het leuke gesprek. En leuk dat ik even komen mocht. Ik hoop dat je nog mooie, oorlijke gasten hier gaat krijgen. Ja. En Harry, let dat ook niet Fries. Dat is wel belangrijk. Doe mijn best. En een outro bloot gewoon een outro. En een outro is net dit. Bedankt. Nou, oké, even een goeie... Luister die volgende- Go. Wat? Vond je dit dan een leuke aflevering? Luister dan volgende week weer even. En abonneer even op ons. Volg ons even op Instagram. Like en subscribe. Ja. Oké, nou bedankt voor deze uitnodiging voor de podcast. Hartstikke leuk. Vond je dit nou een leuke podcast? Sowieso like en subscribe. Dat is wel een beetje een vaste prik. Maar mooi. Ik verslik me even. Maar mooi hem doen. Dus like en subscribe. En like en subscribe. Meer hoef ik net te zeggen. Volg ons. Nou, Volg jongens, jezelf. Like en subscribe. Helemaal pico. Beste. Hey. Later. Doei, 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 doei.